Net na die mieliesaad, het hulle die Monosem pot uitgedink, basically. Nee. Verduidelik my, hierdie ding is nou al jare op die mark. Tereg soos wat ons gesels het, oud kan goed en oud kan sleg wees, nee. Ek is baie lief vir jou elke keer as jy weer sê, maar Monosem moet nou ouer as die mieliesaad, want jy is reg. Dan so hier en daar krijg ik jy gebruikt die woord oude technologie en dan is ik in die ogenblik niet zo lief voor jou. En dus hoe kom ik nou hier voor jou een van die baie stories wat ik kan vertellen als een voorbeeld genoemd. Hier is ons karretjie. Die looks van een karretjie is diezelfde die is daar bij al die brands. Die Gateswheel draait die karretjie, die double-disc snijdt die voorkie, alles diezelfde. Maar nou moet je opletten dat hier tussen die kouters, ik raas nou een beetje met hem, daar loopt een punkie. Hoekom zit daar zo een punkie? Enige double-disc raak moest nou waar hij moet raken, daar waar hij moet toemaken om niet die gaga te laten inkomen. Nie. Ja. Zo rooi, blauw, groen, pink planters, zit double-discs, raak, je wist daar hier. Dis nou wat hulle noem om die V-trench te maak, né? Wacht gauw. Luister mooi. Nou, het ik hem dier gesneden, daar waar hij die onderkant raakt. Daar waar ik nog mijn hand niet kan zetten, want hij staat daar op die ijster, daar heb ik nou gesneden. Ja. En daar raakt die kouters natuurlijk niet. Wel, dat kan niet. Want het moest nou een platschijf, zo hij kan ook net op één punt raken. En allemaal moet toemaken aan die voorkant. Zoals die karretjie nou in die richting plant, gaan hij nou een mooi V-trench snijden? Nee, hij gaat niet. Hij kan Hy niet. gaan hom half Want oop, die hy gaan hom half onderkant oop forceer. van die V raakt die kouters niet. Hij kan niet daar raken niet. Zo, aha, dus toen nou, hoe komt daar zo een puntje moet wees? Die puntje dus, hier is hij, zo dus hij, wat nou daar zit, hij moet die middelriffie van die vier, sy trends wat hij gemaakt heeft, hij moet hem mooi maken. Ja. En hierdie part is dit wat dan sê, hij maakt die true V, zoals die Engelsman of die Yankee zegt. Ne? John Deere het hem, Messi het hem, Monosem het hem. Ja. Nou, het Monosem, wat moest nou ouder is als mieliesaad, ook niet net één nie. Ons het hom, ons het hom en ons het hom. Ons het drie soorten. Gee my weer keuses hier wat ek nie weet hoekom nie. Het je bij Messi 3, het je bij John Deere 3, bij ons het je 3. Nee? Aflever doen ons met hierdie ene. En je ziet, hij is een beetje korter. Korter als die ene. Ja. Want die lang ene gaan dieper in die vier in, of vier eindelijk, en maken mooier true V. Maar, ne, klippen hou hij niet van nie. En omdat hij moest nou tussen die arme oude kouters is, daar waar het aan die binnenkant wil pakken, waar het nou plakkerige grond is, daar gaan hij ook niet rechtwerk. Zo hierdie is die veiligste ene om te zeggen, man, je kan hem maar afleveren met die punkie. Hij maakt het ook mooi genoeg, maar hij kan klippen hanteren en hij kan plakkerige grond hanteren. Als je nou niet klippen of grond hebt wat aan die binnenkant van die kouter plak, is hierdie ene beter, want hij maakt actually nog een mooier vier. En hij helpt je ook om een beetje dieper te planten, want hij gaat een stukje verder af. En dan heeft ons nog een derde ene. Hoekom met 'n vlerkies aan? Aha. Nou, goed, als je nou mielies plant, is één ding. Maar nou plant je misschien ook zonneblom. Je plant misschien ook sorghum. Die ding kan peppers planten. Die ding kan zelfs uien planten. Jy lieg. Rechte zaadplat, uien. Oei. Nee, die stainless steel plat, uien. So die ding kan baie goedjes planten. So als je nou fijnere zaden hebt en je plant daar ook vlakke, dan wil je die voorkeer een beetje verder ophouden. Dat hij niet toevalt voordat je lichte puntje aan die onderkant is. Dan heb je nou die puntje met die vlerken nodig. Zo één met vlerken voor die lichte zaad in die lichte grond. Eén voor niet klippen en niks wat aan die binnenkant pakt niet. En één voor al die anderen. Maar nou, kijk. Hierdie is een stokoude story. Ik heb jou nou niks en niks wows vertel nie. Want hierdie story dat die puntje daar zit. Maar daar is nou vir my nat nie. Van hoeveel dagen? Dat is voor jou niet.
Ja, Dus die ek kyk punt. ons nou nooit daar nie. Die mensen beseffen het niet. Nou voeg ik nog iets bij. In Zuid-Afrika worden er planten bemaakt wat geen puntje heeft niet. En dan is dit al wat die voerkie trekt. In Zuid-Afrika is er planten waar die puntjes niet vervangbaar is. Hij is niet een los ding, hij is deel van die body. Ja. Maar hij loopt hier grond, né? En hij gaat slijt. En daar is, laat jou die ene zoek, wat zo'n puntje heeft. Wat werkelijk tot diep in die voerkie ingaan en een beautiful trouvie heeft. Jij hebt die optie bij ons. Heb je die optie bij die andere brands? Zo misschien is oud niet zo slecht. Nie. Maar laat ons nou eerlijk zijn, die is Frans. Ja. Geen zins van ons uitgedankt. Die feit dat er 3 puntjes is, was al die jaren zo. Ik heb nog niet eens bijgedragen. Dit wat ik nou voor jou, dat ik geleerd heb ik zelf geleerd. Bij wie? Bij Monosim. Bij hulle wat die lichtdrukplanters uitgedankt heeft. Ne? Wat van Europa baie jaren ervaring had. Zo, ons heeft het geërfd, kan ik maar zeggen. Ons eigen workshop, waar ons nou die gestapt heeft, man, ons bouw ramen en ons kennen van treinsporen, waar die Fransen nog weer niks van verstaan. Maar dat is die grooteisters. En ons is definitief moest nou die enigste maatschappij wat kan ramen bouwen. En ons is beslist die fancyste workshop in Zuid-Afrika, wat jij al gezien hebt. In die landbouw zelfs. Ons is niet. Dit is niet die kunst niet. Maar die feit dat als jij een Monosim koopt, jij koopt een stok oud brand. Wat al donkerjaren afkomt, maar net zoals jij zei, jij hebt al naar die puntje op jouw messie gekeken. Nee? Maar nog niet 2 keer oor hom gedink nie. Precies. Nee? En bij ons heb je zelfs een kiezer van punten. Nou zoals bij kiezer, nou heb ik nog iets voor jou voorbereid. Tada! Een kiezer van wielen. Hoe moet dat kiezers wees? Nee? Die meeste Zuid-Afrikaanse boeren hebben hem nou in Zuid-Afrika beslist één ding geleerd. Daar is niet een one size fits all. Voor die land is niet. Als je net naar Zuid-Afrika kijkt, is daar verschillende streken. Je kan niet in Bergville diezelfde verkoop als in Welkom niet. En ook niet diezelfde in Zwijzereneke niet. Dit is andere omstandigheden. Dus ons weer in Zuid-Afrika gevestigd. Ons krijgt van Frankrijk die wiel. En ons noemen hem, hij is goed voor die pamflet, want ons moet hem heen, want dit is hoe John Deere afleveren. Jij wil hem niet heen, waarschijnlijk. Hier is een beetje bria, trappen een beetje waaier, goed in die Vrijstaat. Ja. Maar hier is nou ons goed wat ons niet van Monosim krijgen, want ook helle heeft dit niet nodig, niet. Die is die vingerwielen, wat in die Vrijstaat die gewoon losse, ik zeg fluffy, achterlaat, want jij weet het goed, die mensen is baie bekommerd over compactie. Compactie in zand, ne? Waar het erg, dit mag niet daaronder te kwijt gecompacteerd is. Die is voor die zwaardgronden, die Zuid-Afrikanen noemen het baie mooi aapkak. Ja. Dit wat je nou redelijk sukkel om die voorkie toe te krijgen, wil je die sidewall, die rijnkie wat je nou mooi gesneden, stukkend breek om te zeggen, ik krijg die voorkie toe, niet net met druk niet, maar ook met krambel die affaire. Die denk ik kan het niet nou doen nie. Als ik hem met die hammer slaan, klinkt zoals een klokkie, want hij is het klokkie geklinkt. boron staal, is ingevoerd, zoals al ons kouters uit Argentinië. Hoe komt het hier die snaakse shape? En je ziet het net, als mensen daar waar ik mijn hand zet, nou picture, daar was die voerkie wat die plantenkarretjie gesneden. Maar dan drukt die wielen moest nog net van boer weg rond in die gleufie in. Hier die ene snij in die zijkant in en breng die grond en die vocht weer zijwaarts toe. Zo, hij stierk ook zoals die andere ene in die sidewall in. Maar in plaats van net breek en druk af, snij hij in en hij verplaatst die grond baie meer zijwaarts als van boer tot onder. So jy kry amper half 'n ek wil nie sê 'n walletjie nie, maar 'n sagte walletjie aan die binnekant. So jy kry die druk en dan kry jy daai bietjie grond wat bo opkom sodat hy nie kan vaslaan soos wat hulle in die Vrystaat doorwaar nie. Hier die ene, jy is reg, hij drukt niet zo kwijt van boer, want die drukgedeelte is nou ook skyns. Hij is ook niet zo plat zoals hij, maar waar hij die grond zijwaarts terugbrengt, brengt hij ook die vocht zijwaarts terug.
Want jy het die vog sywaarts oopgemaak, die gleufie sywaarts oopgemaak, die vog sywaarts verplaas, so die vog is na regs en na links geskuif. Nou hier druk jy net droë grond weer van bo af, want bo is die grond maar droog. Hier steek jy nou weer in en jy bring dit sywaarts terug, druk logies van bo, onthou, by monosem kan jy die hoek verstel. Dit is nou my volgende ding, hoekom kan het ek 2 liewers hier agter, wys my. So, druk en hoek. Dit beteken, ek kan ook hier 'n klein bietjie besluit hoe maak ek die riffietjie wat in die middelkant oop bly, of hoe reguit loop ek met hom. Ek sal gewoonlik reguit of 'n klein bietjie inbring, maar dit moet 'n mens ook weer sien in verskillende omstandighede. So, hierdie wiel het monosem ook nie. En in Suid-Afrika was ons die eerste wat hom gehad het, en dit is 'n success story op sy eie. Dis wat ek wil vir jou vra, is die ouens se terugvoer rondom hom. Ek het dan met boere gepraat wat sê, man, Arend, ek en my pa boer vir 35 jaar. Ons het nog nie 'n opkoms gesien soos met die monosem wat ons gekoop het, en ons glo dis baie van die wiel.